Hey, het is ik. In januari ergens had ik examens, dus dat is echt al lang geleden. En na de examens ben ik dus iets leuks gaan doen. Nee, het was leuk hoor. In mijn klas zijn we namelijk een... niet op mijn haar laten. Zo is het dus als ik het niet kan. Elke dag dus. Dus wij zijn met de klas, met de meisjes van de klas. Ja, het zitten eigenlijk alleen maar meisjes in mijn klas. Ik doe kleuteronderwijs. Het zijn een paar jongens die dat doen, maar niet veel. En dus kwamen wij eigenlijk op het fantastische idee om een girls night te organiseren. En ik had nog een beter idee. Ik dacht, ja, ik ga dat vloggen. En de dag daarna gingen we allemaal naar Eindhoven gaan winkelen. Ik heb inderdaad veel gefilmd op de girls night zelf. Maar dat komt niet in deze video. Misschien dat er daar later nog een video over komt. Dus bij deze is dus alleen Eindhoven geworden. Ik ging daar echt een mooie vlog van maken, maar ik heb eigenlijk alles gefilmd dat je niet moet filmen op een vlog. Gewoon ik in de auto. Kijk maar. Ik word nu geplet in de auto. Nee, we zijn nu onderweg naar Eindhoven. Maar misschien 3 uur geslapen of zo. Dank u. Dat is heel leuk. Direct afstaan naar het station, maar daar is die parking. Hello from the other side. I must have called 1,000 times. Ik ga niet alleen zingen. Hello from the other side. Focus on me. Focus on me. Focus on me. Lily dang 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 dang. 3, 2, 1, go! Ja, hoe gaat het? Voor een examen. Maar ik ga het u al vertellen, aan kun je een keer weer zien. Oh, ik was niet mee! Ja? Zeg, Zakka, ik heb een vraagje. Hoeveel gram heeft een hipster nodig? Een hipster? What the fuck? 1 Instagram. Oh my god. Ja, een beetje grappig. Oké, dank u. Salutjes, slappaal. Wauw, ze hebben hier een makelaar. Een basic fit en een kaaswinkel. Er leven hier mensen! Een osteopaat. Een bus. Nou zeg, steken die tyfus Nederlanders allemaal over met de teringfiets op het zebrapad. Dat vind ik helemaal niet mooi. En we zijn aangekomen in Eindhoven en Julie is ondertussen al een kwartier aan het parkeren. Props girl. Ziet, ik ben hier nummer 1 toerist. Oeh. En de hipsters gaan natuurlijk naar de Primark. Wat is het met hij? Die volgers nodig. Dit is voor Pasen, jongens. Dit is voor Pasen. De enige echte. Hier zien we het impulsieve koperssyndroom. Ja, daar lijden wij allemaal heel zwaar onder. Het zijn harde tijden. Voor meiden is dat heel moeilijk. Wij zeggen wij gaan niks kopen, maar wij kopen superveel. Terwijl jongens zeggen we gaan iets kopen, maar ze kopen niks. Elke dag staan wij op met de vraag, oh nee, wat ga ik vandaag aandoen? Het zijn zo'n moeilijke tijden voor ons. Steun ons in deze moeilijke tijden en stort iets op mijn rekening zodat ik nog meer kan shoppen. Dank u, doei. Kijk hoe leuk! 5 euro! Het is zelf een debiel. Ik weet dat ik er spijt van ga krijgen, maar kijk, die doe ik echt mee. Mijn naam is Bo en ik ging niks kopen. Uw schuld. En nu zitten we eindelijk in de McDonald's. Weet je hoeveel honger ik had? Maar ja, hier sommige mensen moesten kapot veel kopen. En we moesten daar heel lang wachten. Maar ja, nu hebben we eindelijk eten. En ze hebben hier geen fucking double cheese, dus ik weet niet wat ik heb gepakt. Die roddel maar weer verder. Dus we zijn nu aan het vertrekken uit Eindhoven. En ik ben echt dom en impulsief geweest. Bitches, I got Mac. Rijke tata. Niks is gestolen. We zijn nog heel... Fuck! Naar de Mac. Wacht eventjes. Bitch. Ik ga zeggen van niet. Oh. Hoe kan ik nu roepen? Maar Als we 2 meter verder moet je weer redden? De Mac. En de... Boy, dat mag je echt niet kosten. Dat kost er dus sowieso. Dank u. Kijk.
niet die domme dikzak achter ons. Wij waren dus op de autostrade. En oeh, je is boos dat die gefilmd wordt. Oeh ja, doe maar een rechtszaak meneer. Dus wij zitten gewoon daar en die camion was zo, zoals die camionet naast ons aan het rijden. Stik gewoon zijn pinker uit en gaat zomaar op je vak zonder dat wij stop. En nu zit die domme boer achter ons, echt dom te kijken, men hem teruggehaald. Hier, lekker pech. Kom maar lekker dicht. Het was een dag, ja, het was heel veel regen. Het was echt een kutdag eigenlijk. En die wijven van mijn klas, ik ging eigenlijk echt gewoon mee omdat ik niks te doen had. Dus, maar ik kan ze eigenlijk echt niet af. Mijn klasgenoten, eeuw. Nee, het is niet waar. Ja, je ziet, vloggen is niet echt iets voor ik. Maar ja, je moet alles proberen hebben in je leven. Dus dat was mijn proberen voor te vloggen. Ik denk dat dat eigenlijk alles was. En ja, jullie weten wat je moet doen, hè. Je kunt liken, abonneren. De links staan hier weer onder. Voeg mij zeker toe op Snapchat, want elke dag zet ik 300 seconden bullshit en dat is super leuk. En ja, ik denk dat dat was voor vandaag. Ja, totdat ik er weer zie. Yo.